Uitgerust. Nu nog. Het is nog lekker weer, dus nu moeten we het pakken. Hè? Ja. Ja. Zien jullie het zitten? Ja, we hebben er heel veel zin in. Ja, serieus, ja. We hebben er echt heel veel zin in. Ja. Het doel was natuurlijk geld op te halen voor de voedselbank. Hoe staat het daarmee? Nou, dat kan altijd nog wel een beetje beter, ja. We hebben ontzettend veel lieve en mooie donaties gehad. Maar ons streefdoel hebben we nog niet bereikt. Dus het zou fijn zijn als mensen nog een beetje meer doneren of als wat ze kunnen doen. Je weet, ik ben blij met €1, dus alles wat ze verzinnen, ik vind het allemaal prima. Ze hebben nog 2 weken om bij te storten, hè? Jullie hebben er 2 weken voor neergezet om naar Italië te fietsen. Ja. Dus ja, Hij denkt 2 weken, 10 dagen. maar daar ben je nog niet van op de hoogte. Nee, nog niet. Het is nu natuurlijk best wel wat warm weer geweest. Dat fietst niet zo heel gemakkelijk, denk ik zomaar. Wat gaan jullie tegenkomen in de komende weken, 10 dagen? Ja, wat gaan we tegenkomen? Dat is eigenlijk voor ons ook een verrassing. We hebben wel wat routes uitstaan en we gaan zien wat we tegenkomen. Ik hoop een hele mooie dingen, een mooie natuur, mooie weet ik veel wat, alles. Ja. Dit is voor ons ook een verrassing. Maar je hebt nog niet naar het weer gekeken? Jawel, ik heb wel naar het weer gekeken, zeker weten. We hebben heel de weg zo'n 30, 32 graden tot in Italië, dus het is, we zullen wat kilo's afpallen, denk ik. Help mij, is dat goed of is dat slecht om 30 of 32 graden te hebben? Ik heb daar geen problemen mee. In die zin, je hebt altijd draaiwind, dus dat moet op zich moet dat kunnen. En ik heb nu nog langer mouwen aan, dan worden korte mouwen, denk ik. Antoine, hoe zie jij de komende 2 weken? Ja, ook. Mooie dingen zien. Dingen ontdekken en de wereld zien, hè? Kijk. Ja. En afzien. En vooral afzien. Ja. Ik wens jullie heel veel succes. Wij gaan jullie dagelijks proberen te volgen via de radio. Dus dan gaan wij natuurlijk elke dag even bellen op de 6 dagen in de week. Wij proberen dagelijks een filmpje te plaatsen voor iedereen, dat ze het ook een beetje kunnen volgen. En, dus dat wordt op YouTube, op Facebook of op Instagram wordt dat allemaal, probeer ik dat allemaal te plaatsen. Ja. Nog even voor de duidelijkheid, traptiest.eu. Ja, .eu. YouTube is het traptiest.eu, Instagram is het traptiest.eu en ik geloof op Facebook alleen Traptiest. Al met de naam Traptiest, dan ga je het vinden. Deze heren gaan een stukje trappen. Ja. Succes! En tot over 14 dagen denk ik dan in ieder geval. Ja, helemaal goed. Dankjewel hè. Dankjewel. Hans! Hij moet nog niet. Ik wil even staan. Anders zal ik het niet. Anders zal ik het niet. 2 weken, hè? Ja. Succes mannen! Pas wel op, zo.